Johnny Hoes, de koning van de smartlap. Maakt als componist, tekstdichter en producer letterlijk duizenden liedjes voor artiesten in Nederland en België. Dat levert hem meer dan 80 gouden en platina platen en prestigieuze muzikale onderscheidingen op. Ras Rotterdammer Hoes komt in de mobilisatietijd in Tungelrooy terecht en werkt van daaruit aan het opbouwen van zijn familiebedrijf, platenmaatschappij Telstar. Bij de bevrijding was ik tolk voor de Amerikanen en trad ik op met een ensemble, de Vrolijke Golf. En ik was conferencier en ik zong en toen schreef ik mijn eerste liedje, Cowboy Soldaat. Eens was ik een cowboy in Texas die naar Europa was gekomen om voor de vrijheid te strijden. En toen kreeg ik een brief van een Belgische uitgever van ik geef 1500 frank, geloof ik, of als ik het mag drukken, of ik weet niet meer wat het was. En een Nederlandse uitgever, die kreeg ik ook een brief van, Altona uit Amsterdam. Ik geef 120 gulden als ik het mag. Dus zeg ik tegen mijn vrouw, geven ze daar geld voor? En geloof me, Henk, zo is het begonnen. Als u één ding mag noemen, wat is uw allergrootste succes geweest? Ja, zonder dat ik het wist, was ik maar bij moeder thuis gebleven. Want dat was een toevalligheid. Het was een toevalligheid, want dat was een Limburgs carnavalsliedje. Joop de Knecht die had net een geweldige hit met Ik sta op wacht. En ik heb van dat couplet heb ik dus een soldatentekst gemaakt. Toen ik van verlof kwam, zag ik in de trein het allerliefste meisje, die mooie Madeleine. Ik heb een hart verloren, zij gaf mij haar woord, maar gisteravond stond ze met een ander aan de bord. Och, was ik maar bij moeder thuis gebleven. Boermans Luxemburg, dat waren de mensen. Die Boermans was een geweldige tekstdichter, die maakte schitterende teksten. Ook dat van als de sterren daarboven stralen, weet je. Ik ken geen Limburgs, maar ik weet wel dat een fantastische melodie en ook die tussenrijmen en alles, heel, heel knap. En ja, Joop de Knecht mocht het niet zingen. Ja, daar ging ik. En ik stond in de studio met dat liedje. En toen heb ik het uit ellende, ik zeg het eerlijk, uit ellende heb ik het toen maar zelf gezongen. Ik ging naar huis. Ik zeg tegen mijn vrouw, ik heb er al meer gehad. Ik zeg, jeetje, Mick, zeg. Dan heb ik het zelf maar gezongen, maar ik weet niet wat het wordt hoor. Man, dat is een knaller geworden. De meest verkochte plaat in Nederland aller tijden. Hoeveel stuks zijn daarvan verkocht? Nou, 500.000 zeker. Echt waar? Ja. Venlo was er niet zo blij mee, hè? Zeggen ze. Nee, die waren vreselijk. Ja, allereerst zeiden ze van, ja, en hij steekt alles zelf in zijn zak. Nou, die mensen die begrijpen er geen ballen van. Ik verdeel niks van die rechten. Dat doet Buma en Stemra. Maar het vervelende vond ik dat ze dus zo chauvinistisch waren. Ik was nota bene met een Limburgse getrouwd en ik had het goed bedoeld. Waarom konden ze dat nou niet begrijpen? Ze verweten mij dat ik dat in het Nederlands had gedaan, want dat had nooit gemogen. Maar ze hebben er wel meer dan een ton aan verdiend hoor. De originele schrijvers, hè? De originele schrijvers. En kijk, want die rechten, en het is in Duitsland opgenomen door Valenta, helaas met een hele verkeerde tekst. En het is in Frankrijk een nummer 1 geworden, A si je restais célibataire. En in België was het ook een hit. Kijk, die eerste zin, of was ik maar bij moeder thuis gebleven, dat is het liedje. Och, was ik maar bij moeder thuis gebleven. Och, was ik maar met jou niet meegegaan. Ik was freelance bij Philips. En die anderen die keken eigenlijk met jaloerse blikken dat ik de mensen die ik binnenhaalde, zoals de zangeres zonder naam, en meer van die nieuwe, want die oude wilden niet met mij werken. Die hadden allemaal hun relaties al met uitgevers. Dus moest je lief, kom huil niet meer, want vader lief, die drinkt niet meer.
Als ik nou bij u thuis kom, hè, wat staat er dan voor muziek op? Wat draait u dan? Ik draai niks thuis. Niks? Stilte? Nee, nooit. Thuis draai ik geen muziek. Mijn vrouw had altijd de radio aanstaan. Mijn vrouw, die had altijd België erop staan. Maar nu bent u hier omringd door zoveel platen en Ja, cd's. moet je even luisteren, je bent fed up. Je zit de hele dag, denk je muziek. Je eet bijna muziek, weet je. Zoveel. Je componeert, je schrijft teksten. Ja, dan denk je op een gegeven moment, dan pak ik liever een lekker boek, weet je wel. Zij dalen in donkere schachten, waar nooit eens een zonnetje lag. Zij zwoegen er dagen en nachten, terwijl hun gezin angstig wacht. Het zwarte goud van onze meiden, lok jong en oud, diep in de schacht. Glück auf klinkt een groet. Glück auf, kameraad, ga je goed. Kijk, dat heb ik dan toch aan Limburg te danken. Het eerste wat je moet leren is natuurlijk delegeren. Mm. Kijk, met dat bedrijf, dat is eigenlijk ontstaan. Dat had ik eigenlijk nooit moeten doen. Hier zijn op een gegeven moment 80, 90 mensen aan het werk geweest. Toen het eenmaal zo was, werd persen gekocht, weet je wel. En dan komt het personeel en de verpakking. Ja, we gingen toen ook zelf de hoezen maken, hadden we ook nooit moeten doen. Want als je weet met personeel, Joden die zeggen, en dat zijn slimme mensen, die zeggen, ik wens je veel personeel. En dat betekent van, nou, dan kan je je lol wel op. Dus dat is iets wat u nooit meer zou doen, zoveel mensen. Nooit meer, nooit meer. Hier werken nou op het ogenblik misschien een mannetje of 6, hoogstens. Hoe heet dat nummer? Mooier dan rode rozen. Jongen, daar krijg je rode rozen voor. Dat is een eindeloos nummer. Voor mij is het de 4e gouden plaat. En we gaan nou de band maken. Allemaal nog eens een keer alles op alles. En dan gaan we naar binnen, hè? Want dat wordt hem helemaal. Ik heb het gehoord, jongens. Eindeloos goed. De bloeiendste periode van Telstar was de piratentijd, denk ik. Hè? Toen overal in Limburg en in België overal de piratenzenders Geweldig. opkwamen. Hè? Piraten zijn we eeuwig dankbaar voor. Maar die lagen hier al op de stoep om de nieuwste producties weg te halen, of hoe ging dat? Vertel je eens erover. Nou, platenwinkels die hoefden bij wijze van spreken niet eens te draaien. Ze vroegen gewoon de nieuwste plaat, want ze wilden de concurrentie voor zijn. Er waren er zoveel, dus iedereen zorgde dat hij een plaat kreeg. Dat waren onze beste tijden. Je kon bij wijze van spreken alles opnemen, het werd meteen werd het afgenomen. Door de piraten, hè? Door piraten, ja. En die hielden het Nederlandse product dus in stand. En nog, hè, en op het ogenblik, wat die Willy Oosterhuizen doet, daar moeten we toch dankbaar voor zijn. Want die heeft die piratenlegende levend gehouden. De piratenfestivals. En die piratenfestivals met 20.000, 30.000 man. Kijk, en op het ogenblik, waarom weet ik ook niet, is het bij wijze van spreken zo dat de artiesten die willen weer Nederlands zingen. Ik schrijf een mooi gedicht en ook dat jij dan voor me zwicht als ik het zeggen zou. Maar dan bederf ik alles met dat afgezaagde zinnetje. Ik hou van jou. En dan zie ik in jouw blikje, denk misschien die zin heb ik nu al zo vaak gehoord. Ik vraag me dan af, waarom vind ik op zo'n moment toch nooit het juiste woord? De bed wordt geschoren, ik moet naar de wc, belastingformulieren, te nodig weet
na de piraten kwam de opkomst van de nederpop, hè? Hoe zijn die mensen hier terechtgekomen? Maar even luisteren, ja, Doe Maar kwam hier en de eerste platen die waren niet zo geweldig. Maar na de komst van die vrienden is het pas zo verschrikkelijk, ja, ik weet niet wat het was. Het leek wel een aardverschuiving, zo'n schok bracht het teweeg. Als die jongens aan het opnemen waren, daarom zijn die jongens ook op een gegeven ogenblik, hebben ze ermee opgehouden, lagen hier de meiden van het college hier al voor de deur. En als bij het huis van Henny Vrienden, als hij naar buiten kwam, lag er al een journalist en een fotograaf. Die jongens zaten tot hier. En toen zijn ze in Curaçao geweest en toen hebben ze gezegd, want er kwamen ook al die artikelen van er was slechte invloed op die tieners, meisjes vielen flauw en zo, weet je wel. Dan hadden ze zich eigenlijk niet aan moeten trekken. Voor ons was het een reuze strop. Maar ik vond het wel moedig ze hadden hun zakken nog geweldig kunnen vullen, om te zeggen we stoppen. Er zweeft langs de wolken een blauwe luchtballon. Daaraan hangt een kaartje met lieve papicon. Ik ben bijna jarig, wil dolgraag een gitaar. Oh, allerliefste papi, maak Jaantjes droom toch waar. Er zweeft langs de wolken een blauwe luchtballon. Daaraan hangt een kaartje met lieve papicon. Ik ben bijna jarig, wil dolgraag een gitaar. Oh, allerliefste papi, maar Jantjes droom toch maar. In de jaren 80 kreeg u concurrentie van Marlstone, hè? De Maastrichtse platenmaatschappij. Die werd opgericht door mensen die hier vandaan kwamen. Hoe kijk je daarop terug? Nou, ik gun het ze van harte, maar ik weet niet hoeveel. Weet je wat het was? Ik ga dat Jacquemin niet verwijten. Maar doordat wij die artiesten kregen, zoals Doe Maar, Toontje Lager, noem maar allemaal, en allemaal Hollandse artiesten, heeft ze eigenlijk het Limburgs verwaarloosd. En Beppie, die echt, de vader, was hier de koning van het bedrijf. Zoals hij accordeon speelde en zoals hij kon arrangeren voor de artiesten die wij hadden, dat heeft nooit iemand dat geëvenaard. Maar zijn vrouw was een handelsvrouw. Hij was echt een muzikant. Maar zijn vrouw stond op de markt. En weet je wie ook die handelsgeest had? Dat was Beppie. Beppie heeft hier ook platen gemaakt. Maar ze zijn voor zichzelf begonnen, hè? Zij zijn gedoken in dat gat van de Limburgstalige muziek, hè? En dat is een succes geworden. Dat is een succes geworden. En ja, terecht. Ik wil zo zeggen, ik ben ook zo begonnen. Bij Philips, bij Philips, die zeiden toen ik wegging, want ik verdiende daar veel geld, hè. Dat kun je nagaan. Dus ik begon hoe langer hoe meer naam te krijgen. De platen liepen als een trein. Dus toen ik op een gegeven ogenblik zei van, ik denk erover om voor mezelf te beginnen, gingen al die artiesten die gingen mee. Zangeres zonder naam, die had al bij mij getekend. Toen kwamen ze bij Philips met zo'n pak bladbiljetten. Bij haar bezoeken ze spijt me erg, maar ik heb al bij Johnny getekend. Ja, toen begrepen ze eigenlijk wel. Maar ze hadden gedacht, ze lachten ermee bij Philips. Hè. Ze dachten nou, die valt meteen, na een jaar of 2 komt hij hier weer huilend aan de poort of die weer hier komen werken. Ik ben 12 jaar producer geweest bij Philips. Ik verdiende na 2 jaar, had ik meer verdiend dan in die 12 jaar bij Philips. Kun je nagaan. Hij was een smokkelaar die diep in de nacht steeds weer zijn smokkelwaar de grens overbracht.
Klein was het smokkeloon en groot het gevaar. Zo is het leven van een smokkelaar. Een jonge blonde grenscommies deed trouw zijn plicht als mens. Straks trouwde hij met Annelies, de liefste van de grens. Toch was er nog een groot bezwaar, hij heeft het nooit ontkend. Haar vader stond al jarenlang als smokkelaar bekend. U vertelde mij net dat u nog wel eens gaat optreden in een bejaardenhuis. Maar met alle respect, u bent haast 91. In een bejaardenhuis zitten mensen die misschien jonger zijn dan u. Ja, ik denk dat 90% van de mensen daar jonger is. Maar hoe dan is dat ik. dan? Nou, ik heb nog nooit zo'n fijn gevoel gehad als toen ik voor die bejaarden ben opgetreden in Strandprooi. Want er waren erbij die verpleegsters die begrepen er ook geen ballen van. Die sjonkelden mee en die zongen mee voor zover ze konden zingen. En nou, ik ben heel dankbaar geweest. Hoe ziet u uw eigen toekomst? U bent inmiddels onderhand 91. Hoe ziet u dat? Wat gaat u nog doen? Nou, weet je wat ik ieder mens kan aanraaien? Ik heb geen hitparades meer. Ik heb er 1 hitparade en bovenaan staat gezondheid. En de rest is allemaal van ondergeschikt belang. Als je me nou vraagt wat is je grootste verdienste, dan zeg ik omdat ik zoveel mensen, de minste der mijnen, zonder relaties, zonder kruiwagens, een kans heb gegeven om een plaat te maken en op die manier een beetje te schitteren. Het zij op toneel, het zij bij hun omgeving, dus gelukkig te maken. En ja, daar heb ik zelf meer voldoening van dan dat ik zelf een succes heb. En als die mensen dan bij wijze van spreken gouden platen maken en ze hebben succes en iedereen praat erover, dan zijn die mensen die zijn dan gelukkig. En ik ben dan ook heel gelukkig. U kunt genieten van het succes van anderen. Ja, door het succes en het feit dat wij de mogelijkheid hebben gehad om die mensen die kans te geven.